Het is vandaag een datum in maart die in 1969 enorme euforie opleverde. Lenny Koer won namelijk in Madrid het Euro Songfestival. In die tijd hebben we het meer ruzie in Europa. Dus er werden maar zelfs 3 winnaars uitgeroepen. Samen met Frankrijk en Engeland hebben we gewonnen. En het was met het nummer De Troubadour. Weet je het nog? Hoorde bij het nachtelijke gevuur, de troubadour, de troubadour. En in de herberg van de stad zong hij een drinklied op het nat. Voor wie nog staan kon en die zat, de troubadour, de troubadour. La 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 la. Want ja, Marcel Vossen zit bij ons op de bank. Hij is fotograaf en filmmaker en woonachtig in OEG en Laak. We hebben die heel goed genodigd om te praten over Lenny Koer, maar wel over het Eurosongfestival. Vertel eens. Nou, ik heb het geluk om te mogen samenwerken met Joan Franca, die dit jaar voor ons meedoet aan het Songfestival en die het Nationale Songfestival gewonnen heeft. Ja, samenwerken, je hebt haar website ontworpen, je bent nu foto's aan het maken, je hebt zelfs een videoclip opgenomen. Ja. Nota bene in OEG en Laak zelf. Ja, waarom? klopt. Ja. Nou, dat is eigenlijk ontstaan omdat we in de zomer eigenlijk een fotoshoot gedaan hebben. We hadden haar uitgenodigd naar The Voice of Holland, omdat ze maakte zo'n goede indruk op ons eigenlijk, omdat ze echt een hele authentieke persoonlijkheid heeft. En ik hou zelf ook van jaren 60 muziek en de Beatles en dat hippie gevoel en flower power. En ja, dat vonden we gewoon zo cool eigenlijk, dat we haar uitgenodigd hebben om een fotoshoot te doen. En het is eigenlijk een soort vriendschap ontstaan. Echt. Dus dat is echt Zij gaat ons verdedigen in ik ken het woord bijna Azerbeidzjan. All places, zou ik willen zeggen. Ja. Daar gaat ze ons land verdedigen. Hopelijk met hetzelfde resultaat natuurlijk als Lenny Koer. Laten we heel even kijken naar een kort videofragment voor zij die onze inzending nog steeds niet gezien hebben. Het is de dame met de indianentooi, zo gaat ze naar Azerbeidzjan toe. Dan las ik in de Telegraaf dat ze nog niet zeker weet of ze die tooi ook daadwerkelijk gaat dragen op die dag. Hoe belangrijk is die tooi dan voor haar, voor de act? Nou, het is eigenlijk dat is iets heel onschuldigs eigenlijk. Het liedje gaat over haar jeugdliefde, zeg maar. En dat ze indiaantje speelt, een cowboytje met een vriendje, zeg maar. En dat heeft ze dus willen vertegenwoordigen door die tooi op te zetten. Dus dat het echt dat gevoel van vroeger weer opwekt, zeg maar. En dat vind ik heel cool eigenlijk ook. Dus dat is een beetje in de media-hype ontstaan eigenlijk door die tooi. Omdat er bepaalde zeg maar, mensen dachten dat dat een soort heilig iets is zeg maar, voor de Indianen. Maar dat hebben ze van tevoren goed uitgezocht. En het was niet echt een tooi die echt heilig is. En, dus het is ook geen gimmick. Ik vind het heel belangrijk wat de intentie is daarachter. Dus niet om zomaar iets cools op te zetten, maar ook om echt iets het heeft met een liedje te maken. Dus echt een heel... Iedereen voelt het wel aan, denk ik, dat het ook heel onschuldig en lief is bedoeld, zeg maar. Dus, ja. Maar dat wordt dan door de media natuurlijk aangegrepen om... er wordt overal overgenomen van elkaar natuurlijk, van de ene zender en de andere zender. En dan krijg je een soort media-hype natuurlijk. En die is wel belangrijk bij het Eurosongfestival. Ja, het is op een of andere manier ook wel heel goed, denk ik. Ja. Nu je voor haar mag werken, kijk je nou ook anders tegen dat fenomeen Eurosongfestival aan? Of was je altijd al fan van de wedstrijd? Vroeger vond ik het heel leuk eigenlijk. Toen het de jaren 70 en 80, ik ben nog niet de jongste natuurlijk. Dus toen waren er, zoals Johnny Logan, dat soort liedjes, er waren ook echt nog songs. En ik ben echt een liefhebber van echte vintage dingen, zeg maar. En wat, de laatste jaren heb ik eigenlijk, als ik heel eerlijk ben, niet meer gevolgd. En nu natuurlijk wel. Maar wat er nu eigenlijk de laatste jaren was, dat is niet meer echt mijn smaak. Maar dus daarom hoop ik dat wij dit jaar echt daar verandering in kunnen brengen. En ik heb er ook heel erg veel vertrouwen in dat dat gaat lukken. Ja. We verlaten heel even het gesprek, want zoals je weet hebben wij een discjockey die vinylplaatjes draait, waar een verhaal achter zit. En ik heb elke gast gevraagd van, god, selecteer nou eens een muzieknummer uit in relatie tot het onderwerp. Dit is jouw singeltje geworden. Ik zal hem even aan de camera laten zien. Welke heb jij gekozen? Het is Imagine van John Lennon. Want dat is eigenlijk de link ook die ik met Joan heb, de jaren 60. En zij is ook een heel groot fan van John Lennon. En dat is echt mijn absolute held ook. En dus echt een mooi liedje over vrede en over
Oké. Ja, over dromen en zo. Ja. Dus, Onze discjockey, ik zou zeggen, laten we vast even starten. John Lennon, dat is jouw verhaal. Dat is inderdaad die 60-jaren look eigenlijk, hè, die ook Joanne heel heeft. Nou, het nummer kennen we allemaal. Het zou bijna oneerbiedig zijn om hier doorheen te praten. Even van genieten, even. Imagine there's no heaven. See if you try. Dat is die link die je Echt, hebt, want kippenvel zij zit wel ook echt, in die 60-jaren Ja, look. ja. Dan heb je dus met haar een videofilm gemaakt in Ooyenlaak. Ja. Deze week. Komt die 60-jaren look daarin ook terug? Ja, absoluut. Ja. We hebben dus gebruik mogen maken van die mooie beelden die ze bij het Songfestival hebben gedraaid op de achtergrond. Ik weet niet of je dat is opgevallen. Dus, Ja. het zijn hele mooie beelden van kinderen die, haar jeugdherinnering uitbeelden, zeg maar. En daar mogen we gelukkig gebruik van maken. En daaromheen heb ik dus de clip met Joan gemaakt, zeg maar. Dus ook een beetje die authentieke oude stijl proberen Ja. vast te houden, zeg maar. Waarvoor gaan we die clip gebruiken? Ja, we zijn nog bezig met de laatste veranderingen, zeg maar. Dus ik weet nog niet precies wat er gaat gebeuren. Dus dat is voor mij ook nog allemaal nieuw. Ja, waarom Ooyenlaak als decor? Nou woon je zelf in Ooyenlaak, dus Ja. je zou kunnen zeggen, jij dacht bij jezelf dat zij maar naar mij toe komt. in Nee, plaats van ik naar haar. niet, zo is het niet echt gegaan. Ja, we hebben dus de fotoshoot in de zomer ook daar gedaan. En er zijn hele mooie foto's uitgekomen toen. En zij was daar zo van gecharmeerd ook van de omgeving en van de mooie natuur. En een beetje echt hele gave uitstraling van ons dorp, zeg maar. Dat we daar gewoon ook gefilmd hebben afgelopen maandag, zeg maar. Ja. Het was 1969 toen Lenny Koer dat Eurosongfestival wint. Als ik even de data goed heb, in 24 mei moet ze het op gaan nemen in de halve finale plaats. Ja. Jij kent haar nu bijna als vriendin, zoals je het zegt. We hebben elkaar beter leren kennen. Hoe leeft zij toe na die datum? Ja, zij staat er heel open in eigenlijk. Zij laat het gewoon allemaal op zich afkomen en maakt zich niet echt heel erg druk daarover. Dus, ze heeft gewoon heel erg zin om het te doen. En zij is gewoon iemand die heel erg op haar gevoel leeft en ook zingt. En ze moet het ook in de muziek natuurlijk. Dat je niet muziek maakt om in de belangstelling te staan, maar meer om de muziek. En ja, daar gaat het haar voornamelijk om. En ik denk dat het gewoon echt een heel groot succes gaat worden. Ze zal in ieder geval wel de passie voor de muziek meenemen. Ja. En dat voelen mensen. Mensen voelen of iets echt is op de tv. En dat komt gewoon heel goed over. Ze heeft de uitstraling en het liedje is heel gaaf. Dus ik denk dat we dit jaar hele hoge ogen gaan gooien. Dus, Ja. Je bent zelf webdesigner, je bent zelf fotograaf, je bent zelf filmmaker, dus je bent zelf creatief. Die creativiteit die spat bij haar er eigenlijk wel vanaf. Hè? Ja, is dat haar absoluut. sterke kaart? Ja, dat is echt haar absolute sterke kant. Ze kan nummers schrijven, hele gave nummers. Er staat ons nog een heel mooi album te wachten. Ik heb al een beetje achter de schermen ook natuurlijk mee kunnen werken. Ja. Of mee kunnen luisteren naar wat ze allemaal geschreven heeft. En zo. Dus, We echt gaan heel hopen gaaf. dat Ja. Lenny Koer en later door ook Kijin met Dingedong, dat er ooit nog eens een keer een nieuw nummer gaat komen van Nederlandse bodem, dat het helemaal gaat halen bij het Eurosongfestival. Ja. John Lennon is afgelopen, betekent ook het einde van het interview.